Waarom moest je graag een huis hebben? Omdat het in de binnenstad is en het is een rijksmonument. En dat vond ik erg mooi om hier te waaien. Ja, een rijksmonument. Wat is dat zo mooi aan dan? Omdat het oud is en heel authentiek. En ik vind de sfeer gewoon, ja, dat spreekt mij aan. Dus dit wordt 10 naar je optrekje? Dit is mijn appartement, ja. Ja. Is er nog 10? Druk, ik had er zeker nog 10, ja. Door het nog even van dat drinken, hè, maar... Maar zo'n bijzonder gebouw, hè? Ja, zeker weten. Het is een monument. Dus, het is krek wat anders dan een gewoon fletje. Ja. Lutst jij dat erin aan? Dat lust mij erin hoor, ja. Dit spreekt me meer aan als een kille flat ergens in Boetenwijk. Ja. Dit is mooi tegen het centrum en een sfeervol gebouw. En per wanneer erin? Ik denk maar een week of 3 of 4. De bank die komt wat later, maar ik denk maar een week of 3 of 4 moet lukken. 4 moet er nog heel lang worden. Als ik de kooi kregen, Ja. hoe liep het? Ja, goed. Ik ben zeer tevreden met hoe het eruit ziet. Dus hij is er wel nog 10 om je te wijnen. Ja, zeker. Ja. Hij heeft eigenlijk meer dan een jaar wachten, dus ik ga er zeker nog doen. En wanneer is het erin? Ik hoop per 1 april. Dus de laatste hoorn? Ja, laatste klusje erin, want dan is het klaar voor de meesten omheen. Maar het maakt alles als een gewoon gebouw. Ja, absoluut. Ja, ja het blijft wel speciaal natuurlijk. Ja, maar wat is het verschil? Wat kom je er nog steeds in? Nou, als het een onvoorziene ding, ja, je nabouwpunt had een beetje van tevoren waar je verwachten kan. En een renovatie, restauratie, ja, stel je toch wel van verrassing. Ja. Waar je aantreffen. Is er een voorbeeld van? Kun je iets bedenken? Ja, nou vaak met steunconstructies. Dat is van tevoren dan net al hier goed te bereiken hier in het begin. Dat is dan in het werk bepalen. En, ja, dat is toch voor u wat extra. Ja. Er is een heel groot stuk renovatie in. Qua botengevels en ja, alle kozijnen met vervangen. Wat vond je het leukste hier, Ron? Het leukste, ja, toch wel het botenwerk. Als je mooi boten bent op een steiger, mooi waar. Nou, ik heb een gevoel van geschiedenis, dat had altijd al zo was. Als jongetje al, dat kon ik trouwens onderwezen, die had dus altijd heel mooi geschiedenis verteld. Dus ik ben in 1945 begonnen met de Duitsers, maar dat had mijn mama al in sleet gekiept, dus dat weet ik kwijt. En toen met de DDR, ik dacht, dit gebeurt me net werk met eigen baas. Dus ik heb alles verzameld van de DDR. Zo, dit is echt een jakje. Maar dat is van de jongen, wat wij soms zeggen, die zit op een technische school. Die jongen heeft dus geleerd voor elektricien. Dan ging ze daar blijmel op worden, bij zo'n zeggen genie. Nou, deze is heel wat door, maar zo maken de Duitsers een motorvaltje. Heel leuk, hè? Een DDR-moedervaltje. DDR-motorvaltje. En wat gebeurt er met jou zelf, wat je eens iets vindt op mijn rommelmerk? Nou ja, dat gebeurt dus net met zo'n soort, maar ik denk van ja... Ja, maar dan neem ik het naar mij. Ja? Ja, dan neem ik het naar mij. Maar wat viel je dan? Dan denk je, overwinning? Verdekken, ja, ik denk, ja, verdorie, die ik nog net niet, maar het wordt al bij mijn verzameling. Zie je? Ja. Maar like ik zei, het wordt heel krap. Je vindt haast niks meer. Dan zeg ik het Jordan daar. Dus de sammeling groeit net nee. bot? Ik had het, die levensstandaard van Honneke nog. Ik kon dat ding nergens te pakken krijgen. En dat hier op een jet. Nou, we komen daar bij het café. Zei, wist u die Hollander? Ja, ik zei, klopt. Dus ik kom met mij. En die kerel hield het natuurlijk, maar dat wist ik toen nog net. En toen stelde hij me de vraag, hij zei, win je voor of tjen mustard? Nou, ik dacht, dan maak ik me houden op van voor, want er wordt binnen vogels vliegen, Ja. hè? Hij zei, dan is het goed. Ja, vind je dat dan goed?
Je NSB-sympathieën hier dan weer goed? Ja, toen had ik het boek gekregen. En dan was ik aan dat plaatje. Het weer gewoon leugen. Maar ja, je dood wordt wat, hè. We hebben hier nou een uniform. Die is helemaal nog compleet. Met tas en al. Met 2 broeken en een jasje. En die komt uit Rutenberg. Waarom vind je dat zo fascinerend? Omdat het uniek in de hele geschiedenis is. Dit is nog nooit gebeurd in de geschiedenis. Een land is altijd vrij geworden door oorlog. En dat is in de DDR, het is wel een volksopstand geweest. Maar er is geen burgeroorlog geweest. Wat wil je dat er maar dit wordt gebeurd, zeg maar, nou, joh, ik wil dat met aan een goed plak gaat. Nou is er een jonkje van een omke zei, die had er ook interesse voor. Misschien dat die krijgt, maar het mag net wij worden. Nee. Ik stel je voor dat zo wel net, maar het Verzetsmuseum zei, nou dat lijkt het dus nog wel leuk. Nou, dat ging best werk. Ik denk, nou ja, dan had het een goed plak.